De Heer zij met u. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. Lof zij u Christus. Op de eerste dag van de week kwam Maria Magdalena vroeg in de morgen, het was nog donker, bij het graf en zag dat de steen van het graf was weggerold. Zij liep snel naar Simon Petrus en naar de andere, de door Jezus beminde leerling, en zei tot hen: zij hebben de Heer uit het graf genomen en we weten niet waar zij hem hebben neergelegd. Daarop gingen Petrus en de andere leerling op weg naar het graf. Zij liepen samen vlug voort, maar die andere leerling snelde Petrus vooruit en kwam het eerst bij het graf aan. Voorover bukkend zag hij de wachters liggen, maar hij ging niet naar binnen. Simon Petrus, die hem volgde, kwam ook bij het graf en trad wel binnen. Hij zag dat de wachters er lagen, maar dat de zweetdoek die zijn hoofd had bedekt, niet bij de wachters lag, maar ergens afzonderlijk opgerold op een andere plaats. Toen ging ook de andere leerling, die het eerst bij het graf was aangekomen, naar binnen. Hij zag en geloofde, want ze hadden nog niet begrepen hetgeen er geschreven stond, dat hij namelijk uit de doden moest opstaan. Zo spreekt de Heer, wij danken God. Dierbare broeders en zussen, zalig Pasen. Wees blij, laten wij ons verheugen, want Christus is verrezen. Maria Magdalena, de eerste getuige van de verrezenis, vertelt het ons op deze ochtend. Wat een uitverkiezing van God. Ze mocht als eerste zien dat de steen voor het graf was weggerold en dat het graf leeg was. En ze begreep dat ze dit bericht onmiddellijk aan de leerlingen moest doorgeven. Zo zingen wij in dit octaaf van Pasen: Dic nobis Maria, quid vidisti in via. Zeg het ons, Maria, wat is het wat je gezien hebt onderweg? De steen voor het graf was weggerold, zoals bij Lazarus, toen Jezus zelf opdracht gaf om het graf te openen, om Lazarus naar buiten te roepen. Maria wordt nu overvallen door wat ze ziet, een lege graf. Zouden ze mijn Heer hebben weggenomen? Maar Jezus zal aan haar verschijnen om haar te troosten en zal zich kenbaar maken aan haar door haar bij naam te noemen. Deze eerste dag van Pasen is ook voor ons een moment om de verrezenen te ontmoeten, om tot geloof te komen, om ons te laten verwonderen door de verrezenis. We zijn niet anders dan Maria. Ook wij twijfelen, zoeken eerst naar een logische menselijke verklaring voor het verdwijnen van zijn lichaam uit het graf. Maria herkende de stem van haar Heer en de tijd van Pasen is ook een tijd bij uitstek om naar zijn stem te luisteren, naar hem die ons bij naam kent en roept, zoals eens bij Lazarus. Hij roept ons op om naar buiten te komen. Ook wij kunnen nu al deel hebben aan de verrezenis en het nieuwe leven. Lazarus, kom naar buiten, riep Jezus. Zo roept hij ook in deze paastijd: Maria, Wim, Floor, Jan, kom naar buiten. Ik ben niet dood. De dood is overwonnen. En als hij ons uitverkiest om getuigen te worden van de verrezenis, dan mogen wij het voorbeeld volgen van Maria. Dan moeten we naar de andere leerlingen rennen om ze te laten delen in de vreugde van de boodschap van de verrezenis. En hoe moeten we dat doen, vragen we ons af. Het is genoeg om aan de anderen te vertellen dat het graf leeg is. Dat hij daar niet meer is. Het is genoeg om de anderen te overtuigen om zelf te gaan kijken. We overtuigen ze met onze getuigenis, met ons leven. Dat is onze missie. En als ze eenmaal gaan kijken, dan is onze taak vervuld. Dan zal Jezus zelf het werk doen om ze te raken, zodat ze tot geloof komen. Het is, zoals wij allemaal beseffen, geen gemakkelijke opdracht. Het is geen vanzelfsprekendheid. Ook de leerlingen moesten eerst vervuld worden van de Heilige Geest, voordat ze ten volle konden begrijpen wat ze hadden meegemaakt. Laten we daarom in deze paastijd bidden, smeken om de komst van de Heilige Geest over ieder van ons in de gehele kerk, opdat wij allen getuigen worden van de verrezenis.